Hallo, ik ben Art Jansen. Ik doe wat aan politiek in het dagelijks leven. Ik werk ook nog bij het ministerie van Binnenlandse Zaken, in vastgoed. En mijn hobby is voetbal, moet mijn vrienden natuurlijk. En ik wil veel naar Gladbach kijken. Ik ben fan van Mönchengladbach. Ik word elke keer naar VVV, dat ik mijn heer ook. En SUB, maar ook wel het hele amateurvoetbal wat me heel erg boeit. En dat is de reden dat ik ook in het programma zit van Voetbalroute. Zeg, leuke programma's.